Twee schrijvers voltooiden onlangs hun boeken over de bokkenrijders. Frits Schoonbrood uit Schinnen is één van die twee. Hij deed 11 jaar lang onderzoek en schreef 848 pagina's over de criminele activiteiten van de bende in de 18e eeuw. Er is niet alleen gekeken naar het fenomeen bokkenrijders, dus de criminele feiten en de vervolging van die criminelen in de 18e eeuw. Maar er is ook gekeken van wie wordt de situatie hier staatkundig gezien? Wat worden de landen van overmaat? De meeste lui weten niet eens wat dat is. Dan niet even de sociaal-economische situatie, die is van belang. Hier worden veel oorlogen, veel troepenverplaatsingen. De lui zijn daardoor verarmd, er wordt gebrandschat, er wordt gestolen bij die lui. En op een gegeven moment, voor hun gezin in leven te houden, gingen ze op een gegeven moment gewoon stelen. De andere schrijver komt uit Voerendaal en heet Arthur Mone. Zijn laatste boek over de bokkenrijders is het nieuwste uit een reeks van 8. Dit boek gaat over Sinterhannes en over het bewijs dat het einde van de bokkenrijders er nog niet wordt, zoals ze dat heel vaak beweren niet. Elk boek wat ik schreef, geeft maar over een x-aantal leden van een bende. En dan een bepaalde plaats in het oude Limburg. Hoewel de mannen al jarenlang onderzoek doen naar hetzelfde onderwerp, hebben ze elkaars bevindingen niet weten te versterken. Dat is Arthur Mone, zeg ik dat gaat? Dat zegt me helaas niks. Heb je er ooit gehoord van Frits Schoonbrood? Nee. Schoonbrood legt uit waarom hij voor de titel De Dode Hand heeft gekozen. Er zitten 3 kenmerken in om iemand ter dood te veroordelen. Namelijk, ze zworen God af en den duivel toe. En dat was majesteitsschennis. Dat betekende dat ze al een reden houden om iemand ter dood te veroordelen. Dan het tweede was de duivelse eed, dus een verbond met de duivel. Ook dat was al een reden om iemand ter dood te veroordelen. En het derde was op een dode hand. En die dode hand, door de lichaamsdelen, wordt de magische krachten toegezag. En daarom wordt dat ook zeg maar, verborgen en wordt een reden om iemand ter dood te veroordelen. Het boek van Mone is al verkrijgbaar. Schoonbrood wacht nog even met het uitbrengen totdat er een geschikt moment is voor de presentatie.